beste kerel, hier is vader. En het huilen staat me nader dan het lachen. Want je oma is geslaagd voor het rijvaardigheidsdiploma. Ook de huur is weer gestegen. En er valt hier zoveel regen dat die kinder, buurt van Ede, op de weg een kabeljauw heb doodgereden. Ome Ben uit Schravenhagen heeft sinds kort een eigen wagen. Maar hij is zo bij de pinken dat hij zegt: ik rijd niet, want ik moet nog drinken. Greet heeft blinde darmontsteking, was met het gasthuis in bespreking. Maar ze blijft thuis bij de eigen, want ze kon alleen nog maar een staanplaats krijgen. Moe moet voor haar wasmachine wekelijks de termijn verdienen. Daarom moet het arme mens voortaan bij anderen aan de tobbe staan. Onze schoorsteen wil niet trekken, op de zolder blijft het lekken en de hele woning is verzakt. Alleen de bel is nog intact. Ik hou nu maar op met schrijven. Ik zal vannacht op moeten blijven. Er is geen tijd om in te dutten, want ik moet de hele buitengevel stutten. Oh ja, jongen, je moet weten, bijna was ik dat vergeten. Piet is ervan, door met Ine. Amuseer jij je dus maar in La Cortine.